De dood van het dorpshuis wordt van de Montrog actiegroep Ternaat van de Wien symbolisch dichtmaken. Neffens de demonstranten is er met gasvelden in omliggende dorpen als Bleia, Anjem en Peerses Moddergat al zo'n 400 miljoen euro verdienen zonder dat er een soort zin zit. Dat moet ze hier eerst maar eens in de regio benutten om een duurzaamheid, huizen energie-neutraal maken. Zien als er hier al skeerders binnen en hoe gaan we daarmee om. En dan, als dat oplost is, dan maar eens weer praten over een boor in de groen bij Ternaat. Het ministerie en de NAM vertelden vanmiddag dat ze inzetten op een goed compensatieplan en garages voor eventueel noodzakelijke skeervergoeding. De gemeente Dongerendiel is net blij met de gaswinning, maar als de minister toch besluit ter winning, dan moet er eeg wezen voor de zorgen van de burgers. Dat er dan een ontwikkelingsperspectief leidt voor het hele gebied. Dus niet alleen nog voor Ternaat, maar een volle groter gebied. Om dat niet alleen nog voor de komende tijd, maar voor de langere tijd echt te versterken. De gemeente gaat er net over of er wel of net gaswinning komt. Dat is onder de minister. Maar als de plannen net goed te meten komen onder de wensen van de regio, verzocht Waanders flinke problemen. Dan eindigen wij met frustraties, lulkens. Gevoelens, terechte gevoelens van miskenning in het gebied. Dan had Nederland weer wat gas, maar het gebied dat bloedt achter. Met die gevoelens van frustratie. En dan had er alleen nog maar een bedreiging bij voor dit gebied. En dat verzinnen dit gebied niet.